Jos Halman, goedemiddag. Goedemiddag. Leuk dat je erbij bent. Ja, we moeten soms een hele lange verhaal heel kort doen. Eerst even hoe je begint. Je bent eigenlijk een Grenzer dame die versield is in Friesland. Zullen we daar mee beginnen? Ja, mijn man die werd leraar in Kolm. En zo ben ik 50 jaar geleden daar gekomen. Ja. En het Fries ga je aardig oppakt, want je schreeuwt het intussen inmiddels. Hè? Ja, ik schrijf wel in het Fries. Maar ik laat het gedicht wat ik heb meegenomen is vertaald door Jan Krol uit Jistrum. Ja. Want het Fries schrijven en de juiste setting, dat is natuurlijk heel wat anders. En dan moet je een echte Fries kenner hebben, hè, die goed kan schrijven. Ja. Goed, Jo had wat gedichten. Jo ging wat gedichten voorlezen van de meeting. Vind ik hartstikke leuk. Maar er is meer. Want Jo had ik nog hier mij nou. Ja, dat is mijn vriend, waar ik inmiddels 1,5 jaar geleden bij ben gaan wonen in Jistrum. En we hebben een draaiorgeltje gehaald uit Duitsland, want hij had zijn hele leven nog graag een draaiorgel willen hebben. En daar treden we dus samen mee op. Ja. En Jo had nog een trekzak bij jou. Ja, ik heb heel wat instrumenten bespeeld, maar mijn karakter is zo dat als het moeilijk wordt, hou ik ermee op. Totdat ik uiteindelijk dacht van, hé, nou moet ik een keer doorzetten. Ja. En toen ik de trekzak ontmoette, nou, het was geweldig, daar geef ik les in. En nou, die heeft mijn hart gewonnen. Gewone, echte Friese volksmuziek of Noorse muziek, of wat je dan zelf maar mooi vindt. Ja. Maar Jo, wij intussen dan in Jistrum met jouw vriend. Waar je dat trouwens? Auke van der Meer. Auke van der Meer. Jo, die komt er straks ook nog bij, want we gaan ook nog wat met dit draaiorgel doen. Goed, maar Jo, je bent een creatief mens. Je schreeuwen, je jongen, je maakt je muziek. Ben je er dagelijks met de wanden? Nou, eigenlijk mijn hele leven al. Hè? Ik ben gewoon gedicht. Als je dat gewoon zo kan stellen. Hè? We maken er van het leven wat van, niet? Nou, dat vind ik een mooi motto. Ik hoop dat het goed gaat. Als het te dreig is, stop je dan ook met gedicht van lezen of net? Nee dus. Dat hij intussen wel leert. Dat gaan we mee door. Ja. Dan wil ik je vragen om dat gedicht te doen. Het gedicht gaat over mijn kleindochter. Die is in verwachting. En in februari word ik voor het eerst overgrootmoeder. En dat vind ik zo bijzonder dat ik een gedicht heb geschreven over een nieuw begin. Saliets. Za in begin, het nije libben, voor dien heid en mem. Wat groeit dat dochs in mem haar lief? Wat zou het weten wat er groeit? De grote vraag voor Paak en Beppe, zal iets, een dream, een nije begin, het nije libben. Voor oerpaken en Beppe een nije begin, in een orentijd. Leefde, lietsbaan, ziek hel je de azem in een nije begin. Waar in de toekomst witte litten. De wei leidt iepen, hoe zal het jitten? Lietse poppen, een nij begin. Dreemde dremen van die nij begin. Die witse in het heitelaan. De memmetaal in het herte opsletten. Waar zo net zo'n lietsbensje in de armen nemen wollen. Dreem die dremen, dij na dij. Bij zinnen en bij Rijn. Het tjusteren net oerslijnt. De Rijnbogen kleurt de jeretiden. Het manjeljocht schiet over us, oud vars groen. Friesland, o Friesland, een nij begin. Litten wij om deze ber te jongen, een nij begin. Nou, prachtig, ja. Jos Halman en je bent nog oerbeppen en dat is een heel mooi verhaal. Oerzet in het Fries uiteindelijk. Zit ik voor het maar even een stukje spelen? Ja, maar even, hè? Ja. En wat ga je spelen? Nou, een beetje een vrolijk liedje, hè? Ja, het is vreed een beetje. Het weekend zit verder door. We moeten wat fleurigheid in. Voor de mooie gedicht trouwens, ja, daar ben ik hartstikke blij, man. Nou, ik liet je toen jou horen. Live in Noorderwind, Jos Halman. Geweldig. Jos Halman, tegen dank. Geen dank. Je bent de hele middag nog te gast, dus we krijgen straks nog draaiorgel. We krijgen nog meer gedichten, dus ik vind het hartstikke leuk dat je hem er bent. Oké. En wat je hem er prachtig uit trouwens. Ja. Meer compliment, je had er echt een op kleid. Goed, ik ga weer terug naar de orengasten daar, want ik ben intussen terug voor mij in ieder geval in dit programma de eerste keer dat we een draaiorgel hebben. Ik vind het hartstikke leuk dat je er bent, Auke. Ja, dat is. Ik kan weer vind ik prachtig. Ja, nou mooi dat je er bent. Jos Halman is jouw vriendin, mag ik zeggen. Die had je ooit skaakt uit Greensloon of Wennesel in Kolm? Nee, we op een trekharmonica daar. Ja? In Nus, daar hebben we kwam getroffen. Ja. En waar spelen? Waar verleid? Ja, die kwam aan het praten en zag dat wat. En, nou ja, toen zei
Ja, weet je, wat speel je dit jaar? En nou, zo is het gang. Maar goed, zij schreeuwt gedichten. Ze had super alleen wat spelen op de trekzak. Maar wanneer kwam dit apparaat, dit prachtige apparaat eigenlijk in beeld? Deze draaiwargel? Ja, we kwamen een keer in Dokkum. En dan winnen de Duitsers al jaren. En daar werd een heel pro spelen met dit spul. Ja. En ik vond het altijd hartstikke mooi, want vroeger dan had bij een draaiorgel weer dan week er al. Dat vond ik altijd prachtig. Ja. En nou ja, en toen weer daar een man van de club uit de hol wat bij. Ja. Nou, ik zei, hoe lekker dat? Ja, hij zei, dat vind ik mooi. Nou, hij zei, dan mag je naar Berlijn. Nou, ik zei, daar kom ik naar. Mooie stad, hè? Ja, ik ben de Krijk West voor de eerste. Ja, ik weet het niet. Ja, een hele mooie stad. Maar nou, hij zei, dan ging ik mij hem daarheen. Nou, ik zei, dat is in orde. Ik zei, dan geven we die kant uit. Ja. Maar je hebt naar Berlijn dus en er ben je een speciale fabrikant? Ja, die man die maakt het zo speciaal. Okay. Hoe heet hij? Want had dit een naam? Ja, dit is Berliner. Berliner orgeltje. Ja. Zo mag je die voorstellen. Is dit nog helemaal met de hoorn maken of niet? Ja, dit is al hier met de hoorn. Ja. Oh, geweldig. Ja. Hoe lang ga je hem nou eigenlijk? Ik ga hem nog 2 jaar denk ik, ongeveer. Ja. En we gaan oorlog heen. Oorlog steen hem dan met een prachtig petje op. Ja, petje wat over. Ja. En ja, zo. Ja, geweldig. Ja. De hoezen en ja, markten en weet ik het, alle geen oorlog. Ik weer een bril af te hebben, heb ik al het best. Oké. Ja. En dat weer, ja. Maar daar van die papieren in, daar staan dan die nummers op. Hè? Dat is met gotchis erin. Wat is jouw repertoire normaal gesproken? Alles. Ja. Christversjes, Sinterklaasversjes, Bennenversjes, Nederlandse versjes en Friese versjes. Ja, Duitsland kost dat net krijgen voor al die Friese versjes. Zullen we de dingen zo slingeren? Ja, doen we. Dan krijgen we hier toch even een exclusief Hewitt van een Berliner draaiorgel. Welk nummer? Ja, een Friese, ik denk van de Woordzang. Wie jij het wel? Ja. Auke van der Meer, live in Oorwien. Maar ik ga eerst weer naar Jos Holman. Het verhaal van een Grijze dame die in Kolm te lonen komt, een vreun treft, naar Jistrum verhuizert en dan ineens in de wereld van de draaiwargels, de trekzakken en de gedichten te lonen komt. Hoe lang schreeuw je al gedichten eigenlijk? Nou, ongeveer vanaf 1972. Okay. Dus dat is 35, 40 jaar, zo weet je niet. Ja. Ja, prachtig nou. Johan, nog in je verhuis? Ja. Ik wou het laatste gedicht wat ik geschreven heb is: er is meer zin dan onzin in het leven. Meer vrede dan oorlogstekens. Meer licht
dan donkerte in je bestaan. Wat is dan meer of minder in zien en ervaren dat leven geen verleden, geen heden of toekomst is, maar zijn in hebben wordt vertaald, verantwoordelijk in keuzes die je inzicht bepaalt. Prachtig, dankjewel. Jos Holman, ben je nou dagelijks aan het schreeuwen of heb je ook krijg je een bericht van die inspiratiemomenten nodig? Ja, er moet wel wat gebeuren natuurlijk. Hè? Het scheelt je in overspannenheid. Hè? Is dat Het scheelt je in depressie. Ja. Hè? Dus dat het ontstrest om zijn populair. het ontstrest, juist. Ja. Je moet wel dingen meemaken natuurlijk, en dat moet je ook willen. Ja. Als je wil groeien in je leven, dan maak je dingen mee. En dan is het mooi dat je daar een gedicht over kunt schrijven. Ja. Hoor je ze nou alleen voor jezelf en stuur je ze snel dan op? Of is het toch zo'n bundel waar je meerdere van ha? Ik heb deze bundel uitgegeven in 2005. En een eigen bundel dus al vroeger, hè, met de vroegere gedichten. Maar dit is een officiële gedichtenbundel die ik dus bij 30 jaar kerstgedichten had uitgegeven. Is hier nog te verkrijgen trouwens? Hij is helemaal uitverkocht. Oh. Maar mensen die dus de inhoud willen, kan ik altijd kopiëren. Dus als men dat wil, kan men altijd krijgen. Even op een site zien. Komen we straks naar de gesprek, want je hebt nog een eigen internetpagina. Jos Holman, straks de weg verder en wie krijgt nog een nummer van de draaiorgel, dus dat komt helemaal goed. Ik ben naar Auke van der Meer, want die is hier together met Jos Holman. Zij doet de gedichten en de trekzak en jou de draaiorgel. Ik wil nog wel even zo'n nummer hier. Nou, Frans Bauer, zoek ze. Ja, nou, feestje bouwen hè? Ja, Ja. hartstikke mooi, hè? Hartstikke mooi. Live in Noorderwien. Geweldig. Het draaiorgel van Auke van der Meer. En ja, dit is volgens mij het enige programma weet je en metal, hip-hop, jazz, klassiek, popmuziek en draaiorgels met elkaar combineren kennen. Ja. Fantastisch. Ja. Hebben we hier laatst nog? Ja. Volgende keer Frans Bauer weer komt, dan nodig ik jou uit om dit nummer nog even te maken. Ik denk dat het geweldig vindt. Ja, dat dacht ik al, hè? Ja, prachtig. Nou, goed. Hier lekker zitten, dankjewel.